Goed voor de natuur, goed voor de tuin. Ja, goed voor de boeren denk ik wel. Het regenwetter van Jood. En er voelt flink wat regenwetter uit. En van de morgen betiet wie dat onder lof te zien. Dat het net goed komt zo. Ik ga een aantal opnamen maken. Maar wie stil waar. Prachtige loften. Ik denk, nou, die moeten ik nog maar even zien. En daarna kwam dan dat regenwetter. En dat gebied met rein, soms een buiig karakter, soms tonger, zet er zo langzaam voort dat op plakken is flink wat wetter vallen. Wol, het waar voor de komende tijd. Simmerwaar. Joen en vannacht. Opklarings, de zoen, de zinnen erbij. Vierders een temperatuur vannacht tussen de 9 en de 14 graden. Kans op mistbanken. En de wind is er haast net zwak. Krijgt 1 treien uit westelijke richting waai en het west. Ja, en dan morgen. Een dag met zinnen, een dag met flink wat zinnen, wat een verschil met Jood. En natuurlijk, de simmertemperaturen binnen de morgen. 20 en 22 graden. En het zal warmer aanvielen, want er is haast geen wind. Een zwakke en matige wind uit zuidwest en noordwest waai. Dan zetten we terug naar het fruitjoch. Op Waasje en Toonsje staan 23 of 24 graden nu daar. Warmte dus. Zinnen, flink wat zinnen. We kunnen nog wel even naar het stroom. En het is prachtig vakantiewaar. En op vrijdag komt er nog wel een 1 of 2 graden bij. Zijn 24 of 26 graden gemiddeld. Flink wat warmte. En dan is die simmer weer heel waarom. Ja, simmer in Friesland en we moeten morgen maar weer even in het Waasje.